Lieve mensen, meneer de gouverneur, deputé Koopmans, deputé Teunissen, dijkgraaf, geachte raadsleden, wethouders en in het bijzonder Jan Noonen noem ik toch speciaal als u dat goed vindt, en alle andere mensen hier in dit theater. Een theater is een huis van emoties. En ik kan niet anders dan mijn aanwezigheid hier toch ook te beginnen met een emotie waar ik zelf nu in zit, samen met een heleboel andere mensen uit deze gemeente, uit deze gemeenschap. Iedereen zal weten wat ik bedoel als ik denk aan een afgrijselijke gebeurtenis in Blitterswijk. Dat valt mij zwaar om op zo'n moment ook zoiets feestelijks te doen als het openen van een schouwburg. Tegelijkertijd valt het me ook licht, omdat waar kun je beter je emoties laten zien dan in het huis van de emoties. En dat wil ik even gezegd hebben. En de naam van degene om wie het gaat, ik spreek hem niet uit, maar ik denk hem. En hij zit in mijn hart. Het huis van de emoties. Meneer Fransen zei het zojuist al. Het theater is het leven en het leven is het theater. En de weg naar dit moment is ook al bijna 50 jaar oud. Want onze schouwburg viert bijna zijn gouden jubileum. En wat is het dan mooi als je hier zit en hier staat en je realiseert dat we hier een jaar geleden ook zaten, maar in een hele andere constructie. Wat is er geweldig veel moois gebeurd in dit huis. En toen we deelgenoot werden in de plannen, ik zal het u toegeven, dacht ik wel eens bij mezelf, ja, maar dat kan helemaal niet. Dat is onmogelijk. En toch is de architect er op een wonderbaarlijke wijze in geslaagd om het gebouw zonder enige afdruk te doen aan zijn charme en aan zijn nestgeur, om het zo te herinrichten dat alles veel beter verloopt. U zult het straks merken bij het verlaten van de zaal. U zult het straks merken bij het ophalen van uw jas, bij eventueel toiletbezoek. U zult het merken aan allerlei dingen waar de architect aan heeft gedacht om het de bezoeker wat makkelijker te maken. En daar heb ik grote bewondering voor. Dat is natuurlijk een vak, daar moet je voor gestudeerd hebben. Ik kan het niet, maar des te meer respect en ontzag heb ik voor de mensen die dat wel kunnen. En daarmee is denk ik ook het hele Schouwburgplein, zonder dat het karakter van het gebouw echt is veranderd, is ook een mooier plein geworden. En meneer Fransen verwees net al naar het woord vriendschap. Dit moet een huis zijn van vriendschap, waar we vijandschappen afserveren, waar we vriendschappen opbouwen, waar we vriendschappen onderhouden en waar we vriendschappen verrijken. En ik voel tot in mijn vezels, ik heb altijd gevoeld als ik hier op deze plek sta, u zult begrijpen als burgemeester sta je ook wel eens op deze plek van het podium. Ik heb dat altijd zo ervaren. Dit is een huis van vriendschap. En ik wens alle mensen van Venray toe dat ze die vriendschap ook zullen mogen beleven en zullen mogen ondergaan. Ik dank ook alle mensen van Venray voor het ondersteunen van wat hier allemaal is gebeurd. Ik dank ook de mensen die er technisch en ambtelijk en bestuurlijk heel erg veel werk aan hebben gedaan. Ik wil hier, zoals ik net ook al kort memoreerde, zeker de naam van wethouder Lonen niet onvermeld laten, die samen met een aantal ambtenaren geweldig intensief mee bezig is geweest. En ik dank ook de provincie, gouverneur en in het bijzonder ook deputé Koopmans, voor hun niet aflatende inspanningen om ons te helpen hiermee. Dit moet een huis worden van vriendschap. En in de Peel zijn we altijd een beetje bescheiden. En dat is een deugd waar we trots op moeten zijn, bescheidenheid, onderschatte deugd. Wij zijn in de Peel best een beetje bescheiden, maar heel af en toe, op een dag als vandaag, in het huis der emoties, laten we ook iets van ons hart zien. En ik hoop dat de bestuurders uit de provincie en alle andere mensen
die hier te gast zijn, dat ook met mij meevoelen. Bij me heb ik een chocoladenwapen van de gemeente Venray. En daar staan ook die bijtjes op, waar meneer Frans het ook over had. Bijtje is een beetje het symbool van de gemeente Venray. Het symbool van nijverheid, van samenwerking. Het symbool ook van natuur. Het symbool van een beetje romantiek. Dansen, bijen dansen geweldig, net als die jeugd die hier net op het podium stond en die worden uitgezonden naar Los Angeles. Dat betekent de engelen, dat is heel toepasselijk natuurlijk, die vliegen ook. Dat bijtje, dat is heel symbolisch voor Venray. En het chocoladen gemeentewapen, daar staan ook bijtjes op. En ik wil dat heel graag aanbieden aan onze gouverneur, maar hij moet mij wel beloven dat hij minstens de helft aan deputé Koopmans geeft. Ik wens iedereen een hele fijne dag en ik wens deze Schouwburg dat het zeker weer de komende 50 jaar het huis mogen zijn van de vriendschap in de Peel. Dank u wel.